We gaan je het clipopnames doen. En Ildo en Mem gaan aan eerst in een hele mooie jurk, hè? Van de morgen is de clip van het eigenwieste bandje van de Wraad. Hè? Wij dat, het eigenwieste bandje van de Wraad. Ah! En van de midjaar hebben we nog een clipopname. En dat is mijn Lois en Famke. En dan geef mijn eigen wiesmeid. We beginnen alvast met alles te etageren. Dit wordt mijn spruitspan. Dan zei ik, dan zei ze toe ba. Nou, dat is dit zeg. Deze etageren ook nog een mooi meidje. En nog wat skaaltjes met fruit. Alles even mooi op meidjes, zeg maar. Nou, maar eens even zien hoe mooi het Ildo en ik dit dien hebben. Heel mooi. Er zijn wat bestek erbij. Je plakje oren. Is dat zo? Opscheplepel, varken, messen. En wat gebeurt hier nog weer? Dat is te mooi maken. Oh, is dit een mooie roos? Nou jongens, we gaan eens omklaaien.